Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Op de Krakkersbaiweg is gisteravond een man beschoten die bij een truckie pang stond. De schutter kwam te voet aanlopen. Het slachtoffer werd geraakt in zijn handen en buik. Hij wist zelf weg te komen. Later werd hij aangetroffen in Coraspecht en is door een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Op de plaats van de schietpartij zijn 10 kogelhulzen gevonden. De politie onderzoekt de zaak. Zondagochtend zijn op Curaçao 5 agenten gearresteerd. Het gaat om agenten die al eerder op non-actief waren gesteld. Ze worden ervan verdacht dat ze op 13 januari een huis zijn binnengedrongen waarbij ze verschillende spullen hebben meegenomen. Niet precies is duidelijk wat ze hebben meegenomen, maar er wordt onder meer gesteld dat ze geld hebben gestolen. De politie heeft gisteren de arrestatie van de agenten bevestigd, maar geeft ook aan op korte termijn niet met meer informatie te komen. Ora boca trein automaticamente bota em hobby hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre isso feito. É tem hobby fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Op 19 maart zijn er verkiezingen voor een nieuw parlement op Curaçao. Er mogen in totaal 116.146 personen meedoen aan de verkiezingen. Dat werd dit weekend bekendgemaakt. Dat zijn er ruim 4.000 minder dan bij de laatste verkiezingen die plaatsvonden op 28 april 2017. Curaçao's Atraco-team had afgelopen zaterdagavond de handen vol aan 2 gewapende overvallen die kort na elkaar plaatsvonden. Eerst werd er een overval gepleegd op een nummerkantoor in Noord-Sapateer en 10 minuten later op een toko in Bonam. Bij beide plekken werd geld meegenomen. Ook werd een auto gestolen, die is later bij Ronde Klip teruggevonden. Op de eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk wordt inmiddels overal gevaccineerd. Dat gaat over het algemeen goed, maar de Extra meldt vandaag dat er op Sint Maarten verschillende keren vaccins moesten worden weggegooid. Mensen kwamen niet opdagen op de afgesproken tijd. Dat heeft voor een deel te maken dat mensen de afspraak vergeten. Maar ook is er een probleem met het registratiesysteem, zo meldt de Extra. Het is zonde, want veel mensen zitten te wachten op het vaccin. Het is hem gelukt. Afgelopen weekend heeft Myron Apollina 50 uur achter elkaar vliegers gemaakt. Dat deed hij voor het goede doel, namelijk om geld binnen te halen voor de stichting Hasi un Corazón Contento. Er werd veel gevliegerd bij SDK en dat zorgde zeker 's avonds voor soms hele mooie beelden, omdat er ook sprake was van vliegers die licht gaven. Gefeliciteerd in ieder geval met het mooie initiatief van Myron Apollina. De Extra bestaat vandaag 45 jaar en dat wordt uitgebreid aandacht aan besteed in de krant. Ook heeft de krant al veel felicitaties gekregen. In de krant staat onder meer te lezen hoe de initiatiefnemers Eddie Soliana en Mike Oelers op het idee kwamen 45 jaar geleden om een nieuwe ochtendkrant te beginnen. De Extra is uitgegroeid tot de grootste krant van de Nederlandse Antillen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.